Nog heel tijd kunnen de simmerklein het aan. Het is te koud voor de tijd van het jaar. Dat wisten we al. Gewoon wij. Luidt de temperatuur in deze tijd van het jaar om bij de zonnetje of de 18 graden heen. Hebben we het net hellen, zullen we morgen net hellen. Maar de komende weken gaan de temperaturen wel omhoog. En oer juist nu sprutsen nog een paar pittige buien met tongenzelfs. En dat waar ik melden van het juiste maar, daar waar we liefst over millimeter uittappen. Ja, en de meneer kunnen we ook weer wat uittappen, want het wordt een weer te nacht. De verwachting. Joen en vannacht betiden rein. Soms ruint het stevig, soms maar een buiig karakter. Temperaturen 8 of 9 graden. Wien matig en vrij krachtig uit noord-noordwestwaai. Boven de Marne krachtig in het kust- en waardgebied. Krachtig, misschien wel hut betiden. En dus een serieuze waarschuwing voor de watersport. Monodai. Bewolking, daar beginnen we mee. Maar nog wat rein, vooral in het zuidelijke pad van de provincie. Het noordelijke pad kent wel eens hier en daar droog houden. Maar sta er gewoon eens even een beetje zinnen. De temperaturen monodai 12 tot 13 graden. Op een eigen koude dag en de wind uit noord-noordwest matig en krachtig. In de tijd in de nacht naar Manjeta droog waar en dan op naar het Fruitsjoch. Manje droog waar, 15 graden als temperatuur. Dat is die hegere temperatuur dan. 17 graden op Tiese, maar een aantal buien, ik wil weer eens even zinnen. Waasje, petiten rein en dan hebben we weer 15 graden. Ja, en die hegere temperatuur komt mooi terug de verhoring van de wienrichting. Nou ja, we moeten Manje maar weer even in het waasje.